أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. De verhalen over de legers die door Hazrat Abu Bakr naar Syrië werden gezonden om hun agressie te stoppen, werden verteld. De vermelding van 3 legers is reeds gemaakt in de vorige preek. Het vorige leger werd geleid door Hazrat Amr bin al-As. In verband hiermee is opgetekend dat Hazrat Abu Bakr een leger naar Syrië stuurde onder leiding van Hazrat Amr bin al-As. Daaraan voorafgaand werd Hazrat Amr bin al-As aangesteld om aalmoezen te verzamelen van de helft van de regio van Qaza. Hazrat Walid bin Uqba werd aangesteld om aalmoezen te verzamelen van de resterende helft van Qaza. Toen Hazrat Abu Bakr besloot om verschillende legers naar Syrië te sturen, wilde hij ook Hazrat Amr bin al-As sturen. Echter, vanwege de rol die Hazrat Amr bin al-As had in het beëindigen van de golf van afvalligheid, gaf Hazrat Abu Bakr hem de keuze om ofwel in Qaza te blijven, ofwel naar Syrië te gaan en de moslims te versterken. Hazrat Abu Bakr stuurde daarom een brief naar Hazrat Amr bin al-As, waarin hij zei: O Abu Abdullah, ik wil u graag bezighouden met een taak die uitstekend is voor uw leven in deze wereld en in het hiernamaals, tenzij u liever doorgaat met de taak waar u nu mee bezig bent. In antwoord hierop schreef Hazrat Amr bin al-As aan Hazrat Abu Bakr zeggende: Ik ben een van de pijlen van de islam. En na Allah bent u de enige persoon die deze pijlen kan afschieten of verzamelen. U mag besluiten om de sterkste, meest angstaanjagende en meest voortreffelijke pijl af te schieten in de richting van waaruit u gevaar voorziet. Dat wil zeggen, hij was absoluut bereid om alle soorten gevechten te trotseren. Toen Hazrat Amr bin al-As naar Medina kwam, droeg Hazrat Abu Bakr hem op om zijn kamp buiten Medina op te slaan, zodat de mensen zich om hem heen konden verzamelen. En vele edele mannen van de Quraysh sloten zich bij hem aan. Toen besloten werd om richting Syrië te gaan, werd Hazrat Amr bin al-As naar Medina geroepen. Hij kwam en om een leger met hem voor te bereiden, droeg Hazrat Abu Bakr hem op om zijn kamp buiten Medina op te zetten, zodat de mensen naar hem toe zouden komen. Toen hij besloot te vertrekken, kwam Hazrat Abu Bakr om hen weg te sturen en zei: O Amr, u bent wijs en ervaren en goed op de hoogte van zaken die met de strijd te maken hebben. U vertrekt met edele mannen van uw stam en rechtschapen moslims en u zult uw broeders ontmoeten. Laat daarom geen tekortkomingen in hun welzijn achter en verhindert hen niet goede suggesties te doen.
want uw opvatting over de strijd is prijzenswaardig en zal uiteindelijk gezegend blijken te zijn. Dat wil zeggen, belet hen niet om goede voorstellen te doen. En als u een goede suggestie wordt gegeven, dan mag u daarnaar handelen. Hazrat Amr bin al-As antwoordde: hoe mooi zou het voor mij zijn om te bewijzen dat uw waarneming van mij waar is en dat uw mening over mij niet onjuist blijkt te zijn. Hierna vertrok Hazrat Amr bin al-As met zijn leger, dat bestond uit 6000 tot 7000 man, en hun bestemming was Palestina. Hazrat Amr bereidde een bataljon van 1000 man voor en stuurde het onder leiding van Hazrat Abdullah bin Umar in de richting van de oprukkende Byzantijnen. Vervolgens kwam dit bataljon de Byzantijnen tegen en verbijzelde de sterkte van de vijand, behaalde de overwinning op hen en keerde terug met enkele gevangenen. Hazrat Amr bin al-As ondervroeg deze gevangenen en het kwam aan het licht dat het Byzantijnse leger, onder leiding van Ruwais, bezig was met de voorbereiding op een plotselinge aanval op de moslims. Hazrat Amr bin al-As stelde zijn leger samen in het licht van deze informatie. Toen de Byzantijnen hun aanval inzetten, slaagden de moslims erin hen tegen te houden. En de Byzantijnen werden gedwongen zich terug te trekken. Daarop lanceerden de moslims een tegenaanval, verbijzelden hun kracht en dwongen hen zich terug te trekken en het slagveld te verlaten. Het moslimleger volgde hen en duizenden Byzantijnse soldaten werden gedood. En zo kwam er een einde aan de strijd. Toen Hazrat Abu Bakr deze legers had gezonden, voelde hij opluchting omdat hij hoopte dat Allah deze moslimlegers zou laten zegevieren over de Byzantijnen. De reden hiervoor was dat zich onder de legers meer dan 1000 muhajirin en ansar metgezellen bevonden, die bij elke gelegenheid hun uiterste loyaliteit hadden bewezen en die vanaf het begin van de islam aan de zijde van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hadden gevochten. Onder hen waren ook de mensen van Badr, over wie de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam smeekte tot zijn Heer: O Allah, als u deze kleine gemeenschap vandaag vernietigt, zult u niet meer aanbeden worden op deze aarde. Er staat geschreven dat in die dagen de Byzantijnse keizer Heraklius in Palestina was. Toen hem het nieuws bereikte van de voorbereidingen van de moslims, verzamelde hij de stamhoofden van het gebied en hield ten overstaan van hen hartstochtelijke toespraken, waarin hij hen opriep om tegen de moslims te vechten. Hij zei met betrekking tot de moslims: het zijn uitgehongerde, naakte, onbeschaafde mensen uit de Arabische woestijn die u willen aanvallen. Geef hun zo'n nadrukkelijk antwoord dat zij nooit meer de moed hebben om zelfs maar uw kant op te kijken. U zult volledig gesteund worden met militaire apparatuur en personeel. Gehoorzaam gewillig aan hen die onder u als bevelhebbers zijn aangesteld en u zult overwinnen. Dit is de toespraak die Heraklius tot de mensen daar hield, om hen op te hitsen tegen de moslims. Nadat hij het volk van Palestina op de confrontatie met de moslims had voorbereid, reisde Heraklius naar Damascus. Vandaar ging hij naar Homs en Antakya. En net als in Palestina hield hij dezelfde hartstochtelijke toespraken om hen voor te bereiden op de oorlog tegen de moslims. Hij maakte Antakya tot hoofdkwartier voor de voorbereidingen tegen de moslims. De Byzantijnen hadden 2 legers in Syrië. 1 in Palestina en het andere in Antakya. Deze 2 legers hadden hun hoofdkwartier in de volgende plaatsen gevestigd. Nummer 1 Antakya. Dit was het hoofdkwartier van Syrië in de tijd van het Romeinse Rijk. Ten tweede,
Genasirin, dit is aan de noordwestelijke grens van Syrië, grenzend aan Perzië. Derde, Homs. Dit is aan de noordoostelijke grens van Syrië, grenzend aan Perzië. Vierde, Oman. Het hoofdkwartier van Balqa bevond zich hier in een versterkte en goed beschermde vesting. Vijfde, Ajnadain. Dit was het militaire hoofdkwartier van de Byzantijnen in het zuiden van Palestina, dat zowel de oostelijke als de westelijke grenzen van het Arabische land bereikte en zich uitstrekte tot aan de grens van Egypte. Zesde, Caesarea. Dit ligt in Noord-Palestina, 13 kilometer van Haifa, waarvan de overblijfselen nu nog aanwezig zijn. Het Byzantijnse commandocentrum was Antakya of Homs. Er is ook een verhaal dat Heraklius, toen hij van de komst van de moslimlegers hoorde, zijn eigen volk adviseerde om niet aan de oorlog deel te nemen, zeggende: ik geloof dat jullie een verdrag met de moslims moeten sluiten. Bij God, als jullie overeenkomen dat zij de helft van de opbrengst van Syrië krijgen en de andere helft bij jullie blijft en ook de controle over Rome krijgen, dan is dat beter dan dat zij het hele land van Syrië en de helft van Rome veroveren. Maar de Byzantijnen stonden op en gingen weg, zijn woorden negerend. Daarom bracht hij hen naar Homs en begon de soldaten en legers voor te bereiden. Heraklius ging toen van Homs naar Antakya. Daar hij een groot leger had, besloot hij afzonderlijke bataljons te zenden om elk van de moslimlegers te bestrijden, ten einde hen te verzwakken door tegenover elke divisie van hun leger afzonderlijk te staan. Daarom stuurde hij zijn broer Tazarik met een leger van 90.000 man om Hazrat Amr te bestrijden. En hij stuurde Jarja bin Tozil om Hazrat Yazid bin Abi Sufyan te bestrijden. Evenzo stuurde hij Qaykar bin Nastus met een leger van 60.000 om Hazrat Abu Ubaidah te bestrijden. En stuurde hij Barakis om Hazrat Sharabil bin Hassana tegemoet te treden. Toen Hazrat Abu Ubaidah bin al-Jarrah dicht bij Jabia was, kwam er een persoon met het nieuws: Heraklius is in Antakya en heeft zo'n groot leger meegebracht om jullie te bestrijden. Een leger zoals geen van hun voorvaderen had verzameld om iemand te bestrijden. Hierop schreef Hazrat Abu Ubaidah aan Hazrat Abu Bakr verklarend: ik heb vernomen dat de Byzantijnse keizer Heraklius is gekomen en zich heeft gelegerd in een stad in Syrië genaamd Antakya. En gezanten heeft gestuurd naar mensen van zijn rijk om hen te verzamelen. Daarom zijn de mensen vanuit elke gemakkelijke en moeilijke weg naar Heraklius toegestroomd. Ik heb het daarom passend geacht u hiervan op de hoogte te brengen, zodat u in deze taak kunt beslissen. Hazrat Abu Bakr schreef in antwoord aan Hazrat Abu Ubaidah: ik heb uw brief ontvangen en ik heb begrepen wat u schreef met betrekking tot de Byzantijnse keizer Heraklius. Vervolgens schreef hij: zijn verblijf in Antakya zal het middel zijn tot zijn nederlaag en die van zijn trawanten en de overwinning van Allah voor u en de moslims. Daarom is er geen reden u zorgen te maken. Wat betreft wat u schreef over Heraklius die de mensen van zijn rijk verzamelde en het grote aantal mensen dat zich verzamelde, wij beiden wisten van tevoren dat zij dit zouden doen. Want geen volk kan zijn keizer in de steek laten, noch het rijk verlaten zonder een gevecht. Hazrat Abu Bakr schreef vervolgens: alle lof behoort aan Allah. Ik ben mij bewust van het feit dat vele moslims die strijden net zoveel van de dood houden als de vijanden van het leven. Zij hopen op een grote beloning van Allah in deze strijd en hebben een grotere liefde voor het streven op de weg van Allah dan hun liefde voor maagdelijke vrouwen en waardevolle bezittingen. Eén hunner in de strijd is beter dan 1000 veelgodendienaars. Bestrijd hen met uw leger en maakt u geen zorgen over de moslims die niet met u zijn. Allah, wiens gedachtenis verheven is,
is zeker met u en tegelijkertijd zend ik meer mensen om u bij te staan. Dat wil zeggen, meer legers die u voldoende zullen zijn, waarna gij, zo God het wil, geen leger meer nodig zult hebben. Vrede zij met u. Zo ook ontving Hazrat Abu Bakr een brief van Hazrat Amr bin al-As. In antwoord op de brief zei Hazrat Abu Bakr: ik heb uw brief ontvangen, waarin u melding maakt van het verzamelen van het Byzantijnse leger. Vergeet niet dat Allah de Almachtige zijn profeet sallallahu alaihi wasallam geen overwinning en hulp heeft geschonken omdat hij een groot leger had. Onze toestand was zodanig dat wij de jihad aan de zijde van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zouden voeren en dat we slechts 2 paarden in ons bezit zouden hebben en dat wij om beurten op de kameel zouden rijden. Op de dag van Uhud waren wij met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en we hadden slechts 1 paard waarop de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was gezeten. Maar ondanks deze omstandigheden zou Allah de Almachtige ons de overwinning over de vijand schenken en zijn hulp schenken. Hazrat Abu Bakr zei tegen Amr: bedenk dat degene die het meest gehoorzaam is aan Allah de Almachtige, degene is die de meest afkeer van zonde heeft. Gehoorzaam Allah en instrueer ook degenen met u om gehoorzaamheid aan Allah te tonen. Hazrat Yazid bin Abi Sufyan schreef ook een brief waarin hij melding maakte van de omstandigheden in zijn gebied en om hulp vroeg. In antwoord daarop schreef Hazrat Abu Bakr: wanneer u uw tegenstanders in de strijd tegenkomt, neem dan uw mannen mee en val hen aan en vecht tegen hen. Allah de Almachtige zal jullie niet vernietigen. Allah de Almachtige heeft mij medegedeeld dat zelfs een kleiner leger een veel groter leger kan overwinnen met het bevel van Allah. Maar ondanks dit zal ik meer mujahideen sturen voor uw hulp en zij zullen voldoende voor u zijn. En u zult geen behoefte hebben aan meer, inshallah. Vrede zij met u. Hazrat Abu Bakr ondertekende het ook. Hazrat Abu Bakr stuurde deze brief in de handen van Hazrat Abdullah bin Kurd naar Hazrat Yazid. En hij vertrok. Hij bereikte Hazrat Yazid en las de brief voor aan de moslims, waarop de moslims zeer verheugd raakten. Hazrat Abu Bakr riep Hazrat Hashim bin Utba en zei: O Hashim, u bent zeer gelukkig en bevoorrecht dat u behoort tot de mensen van wie de moslims steun krijgen tegen hun ongelovige vijand. Degenen die bekend staan en vertrouwd worden om hun welwillendheid, goede raad, kuisheid en beheersing in militaire dapperheid. Hazrat Abu Bakr zei tot Hashim, die hij met een leger zond: de moslims hebben mij geschreven met het verzoek om steun tegen hun ongelovige vijand. Ga dus met uw metgezellen. Ik maak mensen klaar om met jullie mee te gaan. Vertrek vanaf hier totdat u Abu Ubaidah ontmoet. Hazrat Abu Bakr stond op tussen de mensen en prees Allah. Hij verklaarde toen: voorwaar, met sommigen van jullie moslimbroeders gaat het goed. Anderen zullen gewond raken en worden verdedigd en verzorgd. Allah de Almachtige heeft in de harten van de vijand vrees voor hen gezaaid. Want zij zochten hun toevlucht in hun vestingen en sloten de poorten. De boodschapper heeft namens de moslims het bericht gebracht dat de Byzantijnse keizer Heraklius voorbij hem is gevlucht en onderdak heeft gezocht in een stad aan de grens van Syrië. Hij heeft ons het nieuws gebracht dat Heraklius vandaar een groot leger heeft gestuurd om de moslims te bestrijden. Ik wens dat ik uw leger stuur om uw moslimbroeders te helpen. Allah de Almachtige zal hen hierdoor versterken. Dat wil zeggen, de moslims zullen door dit leger versterkt worden. De vijanden zullen te schande gemaakt worden en hij zal vrees in hun harten brengen. Moge Allah u genadig zijn. Bereid u voor aan de zijde van Hashim bin Utba en hoopt op beloning en zegeningen van Allah. Als jullie succesvol zijn, zullen jullie de oorlogsbuit verwerven.
Maar als jullie verslagen worden, zullen jullie het martelaarschap en de eer verwerven. Hazrat Abu Bakr keerde toen naar huis terug en de mensen begonnen zich te verzamelen bij Hazrat Hashim bin Utba, tot het punt waarop de aantallen zeer toenamen. Toen zij met 1000 waren, beval Hazrat Abu Bakr hen te vertrekken. Hashim bracht de vredesgroet over aan Hazrat Abu Bakr en nam afscheid. Hazrat Abu Bakr zei tegen hem: O Hashim, wij profiteerden van de suggesties en goede planning van de ouderen. En wij waren afhankelijk van de verdraagzaamheid, kracht en moed van de jeugd. Allah de Almachtige heeft al deze kwaliteiten in u verenigd. Jullie zijn nog jong en op weg naar voorspoed. Wanneer u in conflict komt met de tegenstander, blijf dan standvastig in het bestrijden ervan en toon verdraagzaamheid. Onthoud dat elke stap die u zet, alles wat u uitgeeft, de dorst, vermoeidheid en honger, die u zult doorstaan op de weg van Allah, door Allah de Almachtige voor u als goede daden zullen worden opgetekend. Allah de Almachtige laat de beloning van hen die goed doen niet verloren gaan. Hashim zei: als Allah het goede voor mij wenst, dan is dit precies wat ik zal doen. Kracht en macht kunnen alleen door Allah worden verleend. Ik ben van plan dat zolang ik niet gedood word, ik zal blijven strijden, steeds weer opnieuw. Dan zei hij: ik vertrouw erop dat zolang ik niet gedood word, ik onophoudelijk zal vechten. Of hij zei: ik verlang martelaar te worden en steeds weer martelaar te worden. Dit zijn 2 vertellingen. Toen zei zijn oom van vaderskant, Saad bin Abi Waqqas, tegen hem: O mijn neef, welke pijlen u ook afvuurt en welke slagen u ook uitdeelt, het moet allemaal zijn om Allahs welbehagen te bereiken. Weet dat u spoedig deze wereld zult verlaten en tot Allah zult terugkeren. Van deze wereld naar het hiernamaals zul je vergezeld worden van elke stap die u hebt gezet met waarachtigheid of uw goede daden die u hebt verricht. Hashim zei: beste oom, u hoeft uzelf in dit opzicht geen zorgen over mij te maken. Al mijn rusten en mijn reizen, mijn manoeuvren, bij dag en nacht, het streven en het vechten, het verwonden met mijn pijlen en het slaan met mijn zwaard alleen maar zijn om anderen te laten zien, dan zal ik behoren tot degenen die verlies hebben geleden. Met andere woorden, elke handeling van hem zou ter wille van Allah zijn, niet voor andere mensen. Daarna vertrok hij van Hazrat Abu Bakr en ging op weg naar Hazrat Abu Ubaidah, totdat hij hem bereikte. De moslims verheugden zich over zijn komst en brachten elkaar op de hoogte van het goede nieuws van zijn komst. Hazrat Sa'id bin Amir bin Hiziam kwam te weten dat Hazrat Abu Bakr hem naar Syrië wilde sturen om de jihad te voeren, als onderdeel van een ander leger dat Hazrat Abu Bakr aan het voorbereiden was. Hazrat Sa'id dacht dat dit leger onder zijn leiding zou worden gezonden. In ieder geval bereikte dit nieuws hem. Maar Hazrat Abu Bakr stelde dit enige tijd uit en zei een paar dagen niets tegen hem. Daarom ging Hazrat Sa'id naar Hazrat Abu Bakr en zei: O Abu Bakr, bij Allah, ik heb het nieuws ontvangen dat u van plan bent mij naar de Byzantijnen te sturen. Maar ik heb gemerkt dat u hebt gezwegen. Ik weet niet wat voor indruk er van mij in uw hart is gekomen. Als u iemand anders dan mij als leider wilt sturen, stuur mij dan samen met hem. Niets zou mij gelukkiger maken. Indien u niet van plan bent iemand te zenden, verleen mij dan, wegens mijn hartstocht voor de jihad, toestemming om mij bij de moslims te voegen. Moge Allah u genadig zijn. Het is mij ter oren gekomen dat de Byzantijnen een groot leger hebben verzameld. Hierop zei Hazrat Abu Bakr: O Sa'id bin Amir, moge de meest barmhartige van allen genade met u hebben. Voor zover ik u ken, is uw rang onder degenen die nederig zijn, vriendelijk zijn voor hun verwanten, tahajjud offeren in de ochtend en Allah veel gedenken.
Hazrat Said zei: Mogen Allah u genadig zijn. Allah heeft mij nog grotere gunsten geschonken. Alles is te danken aan zijn genade en gunst. Bij God, voor zover ik u ken, verkondigt u duidelijk de waarheid, staat u pal voor rechtvaardigheid. Bent u barmhartig voor de gelovigen en streng in het bestrijden van tegenstanders. Neemt u rechtvaardige beslissingen en geeft u geen voorrang bij het verdelen van rijkdommen. Hierop zei Hazrat Abu Bakr tegen hem: Dat is genoeg, o Said, dat is genoeg. Mogen Allah u genadig zijn. Ga en bereid u voor op oorlog. Ik sta op het punt om een leger te sturen naar de moslims die al in Syrië zijn, en ik stel u aan als hun leider. Toen droeg hij Hazrat Bilal op om een aankondiging te doen aan het volk. Hij kondigde aan: O moslims, bereid u voor op een expeditie naar Syrië aan de zijde van Hazrat Said bin Amir bin Hizam. Binnen een paar dagen verzamelden zich 700 mensen bij hem om een leger te vormen. En toen Hazrat Said van plan was om te vertrekken, ging Hazrat Bilal naar Hazrat Abu Bakr en zei: O kalif van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, als u mij ter wille van Allah de Almachtige bevrijd hebt, zodat ik vrij ben om te doen wat ik wil en bij te dragen aan iets heilzaams, geef mij dan toestemming om jihad te voeren ter wille van mijn Heer. Ik zou veel liever voor de jihad gaan dan niets te doen. Hazrat Abu Bakr zei: Allah is getuige van het feit dat dit juist de reden is waarom ik u bevrijd heb. En ik zoek geen beloning of dank in ruil daarvoor. Dit land is uitgestrekt, dus bewandel het pad dat u kiest. Hazrat Bilal zei: O Siddiq, misschien vond u het niet goed wat ik zei en bent u ontevreden over mij. Hazrat Abu Bakr zei: Nee, bij God, dit heeft mij niet ontevreden gemaakt. Ik wil niet dat u uw verlangens laat varen voor de mijne. Want uw verlangen roept u op om Allah te gehoorzamen. Hazrat Bilal zei: Als u dat wenst, dan zal ik bij u achterblijven. Hazrat Abu Bakr zei: Als u verlangt om voor de jihad te gaan, dan zal ik u nooit opdragen om achter te blijven. Ik wil u alleen maar hebben voor de azaan. O Bilal, ik vrees de gedachte om van u gescheiden te zijn. Maar zo'n scheiding is noodzakelijk, waarna wij elkaar niet meer zullen ontmoeten tot de dag des oordeels. O Bilal, ga altijd door met het verrichten van goede daden. Mogen goede daden de proviand zijn voor uw reis. En zolang u leeft, zal Allah uw herinnering juist daarom levend houden. En wanneer u sterft, zal hij u een uitstekende beloning schenken. Hazrat Bilal zei tegen hem: Mogen Allah u de beste beloning schenken namens deze vriend en broeder. Bij God, de instructies die u ons hebt gegeven betreffende gehoorzaamheid aan Allah, geduld, waarachtigheid en het verrichten van goede daden zijn niets nieuws. En ik wens niet de azaan te roepen voor iemand na de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Vandaar dat Hazrat Bilal ook op weg ging naast Hazrat Said bin Amir. Hij verzocht ook dat als hij alleen maar werd tegengehouden om de azaan te roepen, dan was zijn wens om de azaan niet te roepen. Omdat zijn hart niet tevreden was om de azaan te roepen voor iemand anders na de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Daarna kwamen er meer mensen en verzamelden zich bij Hazrat Abu Bakr. Hij benoemde Hazrat Muawiyah als hun leider en droeg hem op om zich bij zijn broer Hazrat Yazid te voegen. Hazrat Muawiyah vertrok en voegde zich bij Hazrat Yazid. Toen Hazrat Muawiyah Hazrat Khalid bin Said radhiyallahu anhu voorbij ging, voegde het overgebleven deel van het leger zich ook bij hem. Toen presenteerde ook Hazrat Hamza bin Abi Bakr Hamdani zich voor Hazrat Abu Bakr met een leger van bijna 1000 of zelfs meer. Toen Hazrat Abu Bakr hun aantal en voorbereidingen zag, werd hij erg blij en zei: Alle lof behoort aan Allah voor deze gunst van hem aan de moslims. Allah helpt de moslims altijd door deze mensen en zorgt voor de middelen voor hun geluk. Hij gebruikt hen om de moslims te versterken en hij gebruikt hen om de tegenstanders te verpletteren. Toen zei Hamza tot Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu: Zal er een leider over mij zijn buiten u? Hazrat Abu Bakr zei: Ja, wij hebben 3 leiders aangesteld. U mag uzelf aansluiten bij welke van hen u ook kiest. Toen Hamza zich vervolgens bij de moslims voegde
en informeerde wie van hun leiders de hoogste in rang was en het meest had geprofiteerd van het gezelschap van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, werd hem verteld dat het Hazrat Abu Ubaidah bin Jarrah was, vandaar dat hij zich bij hem aansloot. Dit was ook een manier waarop de mensen hun liefde voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam uiten, dat zij bij de persoon zouden blijven die de meeste tijd met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had doorbracht. Groepen die voorbereid waren op de jihad bleven aankomen in Medina en Hazrat Abu Bakr zou hen op expedities sturen. Ondertussen schreef Hazrat Abu Ubaidah voortdurend aan Hazrat Abu Bakr: de Byzantijnen en hun geassocieerde stammen verzamelen zich in grote aantallen om de moslims te bestrijden. Daarom geef alsjeblieft instructies over wat er gedaan moet worden. Als gevolg van de constante brieven van Hazrat Abu Ubaidah besloot Hazrat Abu Bakr om Hazrat Khalid bin Walid naar Syrië te sturen. Hazrat Abu Bakr zei: bij Allah, door middel van Khalid bin Walid zal ik de Byzantijnen hun satanische listen doen vergeten. Hazrat Khalid was in Irak op het moment dat Hazrat Abu Bakr hem opdroeg naar Syrië te gaan om de moslimlegers te leiden en te verzorgen. Hij schreef aan Hazrat Abu Ubaidah: ik heb de leiding toevertrouwd aan Khalid in de oorlog tegen de tegenstanders in Syrië. Verzet u niet tegen hem. Gehoorzaam hem en doe wat hij beveelt. Ik heb hem niet over u aangesteld, omdat ik denk dat u niet groter bent dan hij. Maar naar mijn mening heeft u niet dezelfde bekwaamheid in oorlogvoering als hij. Mogen Allah de Almachtige het goede voor ons en voor u bedoelen. Vrede zij met u. Over Hazrat Khalid's reis van Irak naar Syrië is opgetekend dat toen Hazrat Khalid de brief van Hazrat Abu Bakr ontving, hij op weg ging naar Syrië met een leger van 800 of 600 of 500 of zelfs 9000 of 6000 of ergens in de duizenden. Volgens sommige verhalen waren zij met honderden, volgens anderen met duizenden. Hoe dan ook, zij gingen op weg naar Syrië. Toen Hazrat Khalid bin Walid een plaats bereikte die Karaker heette, zette hij een aanval in tegen de bevolking. Daarna trok hij door de woestijn en na een barre tocht hees hij zijn zwarte vlag toen hij een plaats nabij Damascus binnenging, Thaniyatul Uqab genaamd. Over de vlag is opgetekend dat dit de vlag van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was, die Uqab heette. En het was vanwege de vlag dat deze vallei bekend werd als Thaniyatul Uqab. Daarna sloeg Hazrat Khalid zijn kamp op een mijl afstand van de oostelijke grens van Damascus op. Volgens sommige verhalen ontmoette Hazrat Abu Ubaidah hem daar en belegerden zij de vijand nog diezelfde dag. In sommige overleveringen wordt ook vermeld dat Hazrat Khalid niet te lang buiten Damascus bleef en in plaats daarvan Qanat Busra bereikte. Toen Hazrat Khalid bin Walid samen met de moslims Busra bereikte, verzamelden alle legers zich daar en maakten hem hun leider in de strijd. Hij belegerde de stad. Sommigen zeggen dat de leider in deze strijd Hazrat Yazid bin Abu Sufyan was, omdat dit in het rechtsgebied van Damascus was, waarvan hij de gouverneur en leider was. Hierop kwamen de bewoners overeen jizya aan de moslims te betalen in ruil voor bescherming van hun leven, hun bezittingen en hun nageslacht door de moslims. In verband met de slag bij Ajnadain of Ajnadin. Het wordt in beide vormen geschreven. Is dit de naam van een bekende nederzetting in de buitenwijk van Palestina? Na de verovering van Busra nam Hazrat Khalid, Hazrat Abu Ubaidah, Hazrat Sharabil en Hazrat Yazid bin Abi Sufyan mee en verlieten Medina naar Palestina om Hazrat Amr bin al-As te helpen. Hazrat Amr bevond zich op dat moment in het bergachtige gebied van Palestina. Hij wilde het islamitische leger tegemoetkomen, maar het Byzantijnse leger achtervolgde hen en was in een poging hen tot een gevecht te dwingen. Toen het Byzantijnse leger hoorde over de komst van de moslims, trokken zij op naar Ajnadain.
Toen Hazrat Amr bin al-As hoorde over het islamitische leger, vertrok hij vandaar totdat hij het leger ontmoette. En zij allen verzamelden zich bij Ajnadain en vormden hun rijen voor de strijd tegen het Byzantijnse leger. Volgens een andere vertelling had Hazrat Khalid, voordat hij naar Ajnadain ging, Damascus in tegenstelling tot Bosra belegerd. En Hazrat Abu Ubaidah was ook aan zijn zijde. Tijdens deze belegering had Heraklius een leger gestuurd voor de mensen van Damascus, waarbij de moslims een gevecht hadden. Maar de details hiervan zullen worden verteld met betrekking tot de verovering van Damascus. Tijdens de belegering van Damascus vernamen Hazrat Khalid en Hazrat Abu Ubaidah dat de gouverneur van Homs een leger had verzameld om in te grijpen op de weg van Hazrat Sharabil bin Hassana, die op dat moment in Bosra was. En zij vernamen ook dat een groot leger van de Byzantijnen in Ajnadain was aangekomen. Dit nieuws baarde Hazrat Khalid en Hazrat Abu Ubaidah zorgen, omdat zij bezig waren te vechten tegen de mensen van Damascus. Hazrat Khalid en Hazrat Abu Ubaidah overlegden met elkaar en Hazrat Abu Ubaidah was van mening dat zij moesten vertrekken en naar Hazrat Sharabil moesten gaan, voordat de vijand hem kon bereiken. Hierop zei Hazrat Khalid dat als zij naar Hazrat Sharabil zouden gaan, het Byzantijnse leger dat in Ajnadain gelegerd was, hen zou achtervolgen. En daarom stelde hij voor dat zij naar Ajnadain zouden reizen en daar tegen dat zeer grote leger zouden vechten. Hij stelde ook voor dat zij een bericht zouden sturen naar Hazrat Sharabil en hem op de hoogte zouden brengen van de bewegingen van de vijanden tegen hem. En hem zouden vertellen dat hij hen in Ajnadain moest ontmoeten. Hij stelde ook voor om een bericht te sturen naar Hazrat Yazid bin Abi Sufyan en Hazrat Amr om elkaar te ontmoeten in Ajnadain. En dan zouden zij tegen de vijand vechten. Om deze suggestie van Hazrat Khalid verklaarde Hazrat Abu Ubaidah: dit is een uitstekende suggestie. Allah zal dit zegenen. Wij moeten dienovereenkomstig handelen. Volgens een andere overlevering stelde Hazrat Abu Ubaidah aan Hazrat Khalid voor dat al hun verschillende legers zich op verschillende plaatsen in Syrië bevonden en dat er dus een brief naar hen allen moest worden gestuurd om in Ajnadain bijeen te komen. En dus, toen Hazrat Khalid besloot om Damascus te verlaten voor Ajnadain, schreef hij naar alle gouverneurs en droeg hen op om elkaar in Ajnadain te ontmoeten. Hazrat Khalid en Hazrat Abu Ubaidah verlieten de belegering van Damascus en namen hun mannen mee en gingen snel op weg naar Ajnadain. Hazrat Abu Ubaidah bevond zich in het achterste deel van het leger. De mensen van Damascus achtervolgden hen en omsingelden Hazrat Abu Ubaidah, die op dat moment met 200 van zijn mannen was. Dit contingent bestond in feite uit vrouwen, kinderen en ook hun rijkdommen en bezittingen. Volgens een verhaal waren er 1000 ruiters bij hen om hen te beschermen en te bewaken. Hoe dan ook, de mensen van Damascus waren in grote getalen aanwezig en Hazrat Abu Ubaidah raakte met hen in een hevige strijd verwikkeld. Toen het nieuws van dit voorval Hazrat Khalid bereikte, die zich samen met de ruiters in het voorste deel van het leger bevond, keerde hij samen met zijn mannen terug. Deze ruiters vielen de Byzantijnen aan en dreven hen 3 mijl terug, tot zij Damascus weer bereikten. Intussen schreef het Byzantijnse leger in Ajnadain een brief aan zijn andere leger en gaf ook hen opdracht naar Ajnadain te komen. Dit leger van de Byzantijnen was op weg naar Bosra om Hazrat Sharabil aan te vallen. Op dezelfde manier, op instructie van Hazrat Khalid, verzamelden alle islamitische legers zich ook in Ajnadain. De opperbevelhebber van het Byzantijnse leger probeerde aanvankelijk de moslims weg te sturen, in ruil voor het geven van wat rijkdommen. Net als de Perzen dachten ook zij dat deze Arabieren laaghartige mensen waren, zonder voedsel of kleding, en die hun verarmde land gewoon hadden verlaten om geld en rijkdom van anderen te roven. Eeuwenlang waren de Arabieren onbeschaafde, lage, verarmde mensen die in de woestijn woonden en niemand kon van hen verwachten dat zij verheven doelen hadden. En dus stelden zij Hazrat Khalid voor dat als zijn leger zou terugkeren, zij iedere soldaat een tulband, een set kleren en 1 gouden dinar zouden geven, en de hoger officieren zouden 10 sets kleren en 100 gouden dinar krijgen, en de khalifa zou 100 sets kleren en 1000 gouden dinar krijgen.
Zij dachten dat deze mensen dieven en bandieten waren, en door hen dit bedrag te bieden, zouden zij in staat zijn om zich van hen te ontdoen. Toen Hazrat Khalid dit hoorde, verwierp hij het als een volkomen waardeloos aanbod en zei op een zeer strenge manier: Byzantijnen, wij wijzen jullie aanbod van rijkdom af en beschouwen het als volkomen waardeloos, want zeer binnenkort zullen wij de controle over jullie rijkdommen, bezittingen, clans en stammen overnemen. Toen beide legers elkaar naderden, zei een van de Byzantijnse leiders tegen een van zijn mannen, die een Arabier was, dat hij moest infiltreren bij de moslims. Hij was geen moslim en hij zei hem 1 dag en 1 nacht bij hen door te brengen en dan terug te komen en hem de informatie over hen te geven. En zo kwam deze man onder de moslims. Daar hij een Arabier was, dacht niemand dat hij een vreemdeling was en daarom verbleef hij 1 dag en 1 nacht onder de moslims. Toen hij terugkeerde, vroeg de Byzantijnse bevelhebber hem om inlichtingen en hij zei: als je inlichtingen over hen vraagt, dan is de informatie dat zij de nacht biddend doorbrengen en overdag zijn zij ruiters. Om de gerechtigheid onder hen te handhaven, zouden zij, als zelfs de zoon van hun leider een diefstal zou plegen, zijn hand afhakken en hem stenigen als hij overspel zou plegen. Hierop zei de Byzantijnse bevelhebber: als het waar is wat jij zegt, dan zou het beter zijn om onder de grond begraven te worden dan op het land tegen hen te vechten. Het enige wat ik van Allah verlang, is dat hij ons laat zoals wij zijn en dat hij mij niet tegen hen helpt en dat hij hun geen hulp tegen ons geeft. Dit is opgetekend in Tarikh al-Tabri. In de ochtend trokken de legers dicht naar elkaar toe en Hazrat Khalid vormde de legerrijen voor de strijd. Hazrat Khalid liep door de soldaten en spoorde hen aan tot de jihad. Hij bleef niet op één plaats staan. Hij beval de moslimvrouwen om vastberaden te blijven en achter het leger te staan. Hij zei hen te blijven smeken tot Allah. En wanneer iemand van de moslims langs hen liep, moesten zij hun kinderen naar hen opheffen en zeggen: blijf vechten om jullie kinderen en vrouwen te redden. Hazrat Khalid stond naast de verschillende groepen en zei: O dienaren van Allah, vrees Allah en strijd op de weg van Allah tegen degenen die Allah verwierpen. Keer niet op uw hielen terug en laat u niet afschrikken door uw vijand. Sterker nog, gaat voort als leeuwen, totdat hun invloed niet meer is. Jullie zijn een vrij en eerbaar volk. De gunsten van deze wereld zijn u toegekend en Allah heeft u ook in het hiernamaals een beloning verordend. Laat de grootte van de vijand u geen vrees aanjagen. Voorwaar, Allah zal zijn toorn en kastijding over hen nederzenden. Hazrat Khalid zei tegen de mensen dat wanneer hij een aanval lanceert, zij dat ook moeten doen. Daarna vond er een hevige strijd plaats tussen de 2 legers. Hazrat Sa'id bin Zaid adviseerde de mensen op de volgende manier: O gij mensen, staat voor Allah en gedenkt uw dood en vlucht niet van het slagveld weg en maakt daardoor het hellevuur tot een last voor u. O gij die het geloof verdedigt en de Koran reciteert, betoont geduld. Toen er een hevige strijd uitbrak, sloegen de Byzantijnen op de vlucht om hun leven te redden. Toen zij hun plaats hadden bereikt, richtte Wardan zich tot zijn volk en zei: als de situatie zo blijft, zullen dit land en de rijkdom jullie worden ontnomen. Het is beter dat we zelfs nu proberen onze harten te reinigen van de corrosie. Onze harten hebben er nooit aan gedacht dat deze Arabische slaven, die herders waren en geen voedsel of kleding bezaten, tegen ons zouden vechten. Droogte en hongersnood hebben hen naar ons toegedreven. En nu zij hier gekomen zijn, genieten zij van voortreffelijke levensmiddelen zoals vruchten, rozijnen en brood van tarwe in plaats van gerst. En in plaats van azijn eten zij honing, vijgen, druiven enzovoort. Hij vroeg toen om suggesties van enkele van zijn commandanten. En een van de commandanten stelde voor dat als zij de moslims wilden verslaan, zij dan op de een of andere manier hun leider door bedrog of een list naar hen toe moesten brengen en hem dan doden. Vervolgens zal de rest van hen wegvluchten. Hij verklaarde verder dat zij 10 soldaten uit hun midden vooruit moesten sturen, zodat zij in een hinderlaag konden gaan zitten. En dan moesten zij de leider van de moslims uitnodigen om alleen te komen om met hem te praten. En zodra hij hiervoor zou komen,
moesten de ondergedoken soldaten hem plotseling aanvallen en hem doden. En zo stuurde de leider van de Byzantijnen een zeer welsprekend persoon naar Hazrat Khalid. Toen deze afgezant bij de moslims kwam, zei hij met luide stem: O Arabieren, willen jullie niet ophouden met dit bloedvergieting en vechten? Wij hebben een manier bedacht om vrede te stichten, dus jullie leider moet naar voren komen om deze zaak te bespreken. Hazrat Khalid kwam naar voren en zei: Vertel ons de boodschap die je ons hebt gebracht, maar let erop de waarheid te spreken. Hij antwoordde: De reden waarom ik hier ben gekomen is omdat onze leider niet van bloedvergietingen houdt. En hij is getroffen door verdriet over degenen die tot nu toe zijn gedood. Daarom is hij van mening dat hij een verdrag met u moet sluiten en u iets in ruil geven, zodat de strijd kan worden beëindigd. Tijdens dit gesprek vulde Allah de Almachtige het hart van de afgezant met zoveel ontzag dat hij het hele plan van zijn leider onthulde in ruil voor bescherming voor zijn familie. Met andere woorden, hij onthulde het hele plan van hoe zij stiekem Hazrat Khalid zouden aanvallen. Hazrat Khalid verklaarde: Als u ons niet bedriegt, zullen wij uw familie beschermen. De afgezant vertrok toen en vertelde zijn leider dat Hazrat Khalid bereid was om met hem te spreken. Hun leider verheugde zich hierover en droeg 10 van zijn soldaten op zich te verbergen achter een heuvel op de plaats die was aangewezen voor hun ontmoeting. Hazrat Khalid was op de hoogte van hun samenzwering en daarom stuurde hij Hazrat Zirar met 10 andere moslimsoldaten naar dezelfde plaats waar de vijand zich schuilhield. De moslims kwamen daar aan en doodden de Byzantijnse soldaten en gingen in hun plaats zitten. Ondertussen vertrok Hazrat Khalid om met deze leider van de Byzantijnen te spreken. Beide legers stonden tegenover elkaar en klaar voor de strijd. De Byzantijnse leider arriveerde ook. Terwijl hij met hem sprak, zei Hazrat Khalid: Als jullie de islam accepteren, worden jullie onze broeders. Anders betalen jullie de jizya of bereiden jullie je voor op de strijd. De Byzantijnse leider hoopte dat zijn mannen zich verborgen hielden en daarom trok hij plotseling zijn zwaard om Hazrat Khalid aan te vallen en greep zijn beide armen. Hazrat Khalid vocht ook terug. De Byzantijnse leider riep toen zijn mannen op om snel te komen, want hij had de leider van de moslims te pakken. Toen zij dit van achter de heuvel hoorden, trokken de edele metgezellen hun zwaarden en kwamen op hem af. Aanvankelijk dacht Wardan dat het zijn mannen waren, maar toen hij Hazrat Zirar zag, bleef hij verbijsterd achter en vervolgens doodden Hazrat Zirar en de anderen hem. Toen de Byzantijnen het nieuws hoorden van de dood van hun leider, werden zij neerslachtig. Hierna begon de strijd. Een andere leider van de Byzantijnen zag hoe de moslims vochten en hij beval dat er een doek om zijn hoofd werd gebonden. Men vroeg hen naar de reden hiervan en hij zei: Vandaag is zo'n verschrikkelijke dag dat ik die niet wil meemaken. Ik heb in de wereld nog nooit zo'n zware dag gezien als vandaag. De verteller verklaart dat toen de moslims zijn hoofd afhakten, het bedekt was met een doek. In deze strijd waren de Byzantijnen met ongeveer 100.000 en de moslims met 30.000. En volgens een andere vertelling waren de moslims met 35.000. Tijdens deze slag werden 3.000 Byzantijnse soldaten gedood en hun verslagen leger werd gedwongen zijn toevlucht te zoeken in verschillende gebieden. Na de overwinning bij Ajnadayn bracht Hazrat Khalid Hazrat Abu Bakr op de hoogte van dit goede nieuws door middel van een brief als volgt: Vrede zij met u. Ik wil jullie mededelen dat er een strijd plaatsvond tussen ons en de afgodendienaren en zij hadden grote legers verzameld in Ajnadayn om ons te bestrijden. Zij hielden hun kruisen en hun boeken hoog en zij zwoeren bij Allah dat zij niet zouden vluchten voordat zij volledig vernietigd of uit hun gebieden verdreven zouden zijn. Ook wij vertrokken met een absoluut geloof in Allah en met een volledig vertrouwen in Hem. Wij bestreden hen eerst met pijlen en trokken daarna onze zwaarden en vielen hen aan. En wij gingen door met hen te treffen gedurende de tijd die nodig is om een hele kameel te slachten en te bereiden. Toen schonk Allah zijn hulp en vervulde zijn belofte. De ongelovigen werden verslagen en werden gedood in elk open pad, vallei en gebied van laag terrein. Alle lof komt Allah toe voor het zegevieren van zijn godsdienst en het vernederen van de vijand en het verlenen van een voortreffelijke behandeling aan zijn vrienden.
Toen deze brief werd voorgelezen aan Hazrat Abu Bakr, was hij in de laatste fase van zijn leven. Het nieuws van deze overwinning bracht hem geluk en hij verklaarde: alle lof komt toe aan Allah, die de moslims heeft geholpen en mij hierdoor koelte in de ogen heeft geschonken. Er zijn verschillende meningen over wanneer de slag bij Ajnadain plaatsvond. Volgens sommigen vond het plaats tijdens het tijdperk van Hazrat Omar's Khilafat. Ik zal verheldering geven met betrekking tot de vraag wanneer de slag van Ajnadain plaatsvond. Volgens sommige verhalen vond deze slag plaats in 13 Hijri en zou deze hebben plaatsgevonden op 24, 20 of 34 dagen voor het overlijden van Hazrat Abu Bakr. Volgens een andere mening van historici vond deze slag plaats in 15 Hijri tijdens het tijdperk van Hazrat Omar. Hoe dan ook, volgens het onderzoek van onze onderzoekers en hun mening hierover lijkt juist te zijn, is er hoogstwaarschijnlijk 2 maal een veldslag gestreden in Ajnadain. De eerste keer werd deze gestreden ten tijde van de Khilafat van Hazrat Abu Bakr en de tweede keer tijdens de Khilafat van Hazrat Omar. Dit komt omdat in sommige geschiedenisboeken de islamitische strijdkrachten bij beide gelegenheden apart worden genoemd. De opperbevelhebber in de strijd die plaatsvond in 13 Hijri was Hazrat Khalid bin Walid. En de opperbevelhebber in de strijd die plaatsvond in 15 Hijri was Hazrat Amr bin al-As. In ieder geval, Allah weet het beste. De details met betrekking tot de verovering van Damascus zullen in de toekomst worden vermeld, inshallah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر